ontzettend gefeliciteerd. Hadden jullie maar meer van dit soort avonden. Ja, dankjewel. Ja, fantastische avond denk ik. Zeker gezien de ambiance in het stadion. Dat is hetgene waar je eigenlijk voetballer voor bent. Nou kan je als trainer een hele hoop, hè? Je vertelt een hele hoop. Hoe gaat dat bij jullie binnen de groep wanneer de trainer weg is en je gaat zo'n belangrijke wedstrijd in? Ja, we trainen de hele week eigenlijk op bepaalde dingen. Zeker de manier van het druk zetten. En op het moment dat je op het veld staat, is het gewoon belangrijk dat iedereen eigenlijk zijn taak uitvoert. En dat je onderling elkaar ook stimuleert om daarin door te gaan. En ik denk dat we dat vandaag in de eerste helft eigenlijk wel goed gedaan hebben. Tweede helft vloeit het wel wat weg. Want het kost ontzettend veel energie. Ja, zeker. En je probeert het als team zijnde wel compact te houden. Maar ja, goed, uiteindelijk kost het natuurlijk wel veel energie. Krijg je op een gegeven moment krijg je nog wat wissels. Dus ja, dan wordt het aan de bal wordt het eigenlijk allemaal wel minder. Maar ik denk dat we met z'n allen gestreden hebben voor deze overwinning. Stond hier een team? Ja, absoluut. Ja, ik denk op het moment dat je ziet dat we met z'n allen goed doorsluiten. We houden het compact. En we doen het echt met z'n allen. Ik denk dat dat wel een wapen van ons is op dit moment. Je zag ontzettend veel geloof bij jullie en zelfvertrouwen. Wat komt er los na zo'n doelpunt? Ja, veel emotie. Zeker gezien waar we natuurlijk de situatie waarin we in zitten met de club. Ja, op dat moment denk ik eigenlijk ook niet eens na wat ik nou allemaal aan het doen ben. Maar ja, het is gewoon een beetje gek doen daarvoor met de supporters en met je teamgenoten. Dus dit zijn leuke dingen, ja. Nou zei Freek voorafgaand aan deze wedstrijd. Ja, maar ik heb het geloof dat we gewoon 9 punten kunnen halen. En jij? Ja, ik ook. Zeker als we het op deze manier blijven doen zoals we nu bezig zijn. Dan is dat geloof binnen het team, dat is er absoluut, ja. Succes. Dank je.